Leuke shirts naar een nieuwe video van de Frieske vlogger. En Joet wil het even haar over hoofddeksels. Want ja, het wordt steeds kouder. Ik zie een meestal met moetsen, orenpetten op. En vind je een leuke video, dan toen omheen. En wat meer zien, abonneer dan op de Frieske vlogger. Want waarom had je de Joet verkeers om moets te dragen? Nou, omdat ik het wat koud vind. Echt heel koud. En ik dacht, ik kan zuiver beter een orenmoetsen hebben, want dan gaat je echt nog een beetje doorheen de keel. Oh, dus dan maak je een thermo. Een dubbele, een thermo. Ja, thermomoets, het is een beetje vochtig, hè? Een beetje klammig. Ja. Dus, vandaar. Dus het waait er nog steeds doorheen, heb ik Het waait een beetje doorheen, ja. Maar wel warmer? Ja, natuurlijk. Je wist. Ja. Zo'n hoed. Een café. Ja, had je het nou specifiek voor de kelt, voor de kou? Ja, beetje. En voor Palestina. Oh, dat is gewoon een statement. Ja, dat zelfs. Echt zo van, Palestina, met pro-Palestina. Ja, je weet. En solidariteit. Ja. Is dan als elke dag zou gast dan net? Nou, net elke dag, maar wel vaak. En waarom is dat belangrijk? Ja, het ging gewoon net wat er ook gebeurt in Palestina. Weet je wel. Ja, net best. En kreeg je er ook reactie op van mensen? Jawel. You're wearing a scarf. Why is that? I'm making styles. I think it looks better than my hat. And yeah, that's it. Oh yeah? Do you always wear it like this? Yeah, kind of. Yeah. I usually wear like this. Oh yeah. Because normally we wear it around the how do you call it? The neck. The neck, yes. Yeah. Yeah, I always wear another one in the neck and another one in the hat. Okay, you always use like this as a hat? Yeah, it's kind of like a Eastern European custom or something like that. Hebben jullie nou Joet ook omdat het koud is of gaan jullie al vaker? Ja, nee, zeker. Zeker. Het is vandaag koud en ik woon buitenuit. Ik kom op een fiets naar de stad toe en ja, dan is het zeker wel noodzakelijk om vandaag een muts op te hebben. Ja. Is het een specifieke muts? Ik zie hem niet zo vaak zo eentje. Nou, het is een specifieke muts en ik denk dat er inderdaad ook niet zo heel veel van rondlopen in Nederland. Ik heb een internetcommunicatiebedrijf en ik heb een paar jaar geleden een klant geholpen om deze mutsen zeg maar, ook in Europa breed te promoten. En als bedankje naast de factuur kreeg ik ook deze muts. En ik draag hem eigenlijk wel met trots. Ja, want ik zie dat er iets roods aan de zijkant. Er staat ook iets met reclame of zo. Wat is het? Ja, dat is het merk van de muts. En ja, ik moet zeggen, het is een heerlijk warme muts. Ja, heerlijk. Ja. Een hele lekkere pet die de warmte een beetje vasthoudt op die kale kop van mij. Dus ja. Ja, is deze goed geschikt daarvoor? Ja, zeker. Ja. Ja. Want ik heb het ook een beetje, ik heb ook diezelfde ziekte. Ja. Dus, Nou ja, het mooie van deze is, hij is ook nog wind- en waterafstotend. En ik sta ook wel eens op een voetbalveld een trainingje te geven. Ja. Dus dan vind ik het fijn als ik wat op mijn kop heb als er wat naar beneden valt. Verkooptraining? Voetbaltraining en keeperstraining doe ik. Oké. Ja. Ja. Ja, hij staat op veel markt natuurlijk, maar dit is de ideale pet. Heb je liever een muts op of is het nog geen mutsen weer? Ik ben een beetje aan het afwisselen. Ik heb net een muts op gehad, maar dat vond ik net weer wat te warm. Met een beetje broeierig op het bolletje. Dus nu gewoon even een lekkere pet eventjes en dan ja. Wachten tot het weer begint te zweten en dan... nee, dit is prima. Dit is prima te doen. Dus ja. Ja. Ja, wat weer de keuze, Joert? Waarom draag je Joert een hoofddeksel? Nou, het is koud. Nee, ze is keel eigenlijk. Dat ben ik. Het is koud. En ik heb deze de laatste tijd vaak op omdat hij mijn fietshelm overheen past. Oh ja, ik zag toevallig juist de vrouwen. Die hadden inderdaad een hele moeilijke constructie met een hele dikke muts en dan een helm erbovenop. Ja, nee, maar dit is heel dun en daar past mijn helm overheen. Dus, is hij nou warm genoeg? Ja. Maar is het zo'n thermo of zo? Nee, het is gewoon een dubbellaags katoen stretch dingetje. Ja. Vraag het maar aan hem. Wat is het dan? Over de hoofddeksel. Nee, je moet dat aan haar vragen. Oh, ja. Want zij heeft een heel raar hoofddeksel. Is geen raar hoofddeksel. Niet raar, dat is mooi toch? Dat is helemaal bijzonder. Ik vind het mooi. Ja, wat wilt u weten? Heeft u hem altijd op of moet ik het zien? Als het zo koud is wel, ja. Is het vandaag te koud om... Voor mij is het te koud om zonder hoofddeksel te lopen. Ik zie, volgens mij heb je nog redelijk wat haar, maar heb ik een kaal hoofd, dus is het nog koud. Maar het haar geeft geen bescherming? Nee, het is geen bescherming voor mij. Nee, ik wil geen bescherming tegen de kou. Ja, het is wel een bescherming tegen de kou. Ja.
Ja. En waar heb je deze vandaan als ik vraag? Is dat gewoon hier te koop op de markt of moeten we dit ergens Het is wel gekocht op een markt, maar dat is een... Wij hebben het gekocht. Passamallo. Ja, op de Passamallo, dat is een Indische markt. Oh, Indische markt, oké. Ja. Is het ook een Indische... Nee. Wat is een specifieke stijl? Wat is dat? Aziatische stijl. Dat is wel Aziatisch, oké. Dat denk ik. Je hebt ook een muts op, zie je. Ja, before you make that. Is het koud? Ja. Ja, heb je het koud? Ja. I am talking about Jesus only. He is my leader. Alleen over je heen, maar ik wil alleen nog de muts. Ja. Kun je het over uw muts hebben? He make it cross. Wat voor muts heeft u op, meneer? This one? Ja? This one, they like. From here. Yeah, I see you. Ja? I like you. Monsen, hoi. Nee, oh, je wil je echt dingen vragen? Ja. Oh god. Mag het wel, ja? Ja, het mag wel. Moet het in het Fries, want ik kan niet zo goed Fries. Het mij wel in het Fries. Ik ken het net zo goed. Oh nee, nou, dat klinkt toch hartstikke goed dit. Ik is misschien een muziekje. Nee, ik vrees me al, je een specifieke reden om moeds op te doen? Het scoort. Ja? Ja. Ik dacht, het scoort, nog maar de moed. Ken de moed wel op. Nu ken je wel op, ja. Hij is er specifiek voor kort duurt of misschien al helemaal langer? Nee, ik helemaal. Ja. En specifiek maar een reden dissen of... Ik net, Kim Foen in Huizen, tocht. Kim wel op. Die lijkt wel ergens... Ja. Want ik ga zelf van examen zo'n moed. Alleen ik die eerste stek in die postmail de hollen, maar dit is wat langer. Je steekt deze stek Ja, ik ben nog net zo tevreden, maar ja, ik weet het net zo goed. Ja. Nee? Is het warm? Ja, hij is wel warm, ja. Dat wel. Ja, ik zie ja, het in de het is een Carhartt. Ja, Carhartt, ja, cool ja, hè? Steeds ik zeg. Ik weet het echt net. Oh, dat is nog jong, heel lekker. Alsjeblieft. Ben je er nog? En lijkt niet op de redactie. Wat heb je op uw hoofd als ik vragen mag? Turban. Een tulband is dit. Ja, turban. En naar welk gebruik is deze tulband? Ja, ik gebruik het op de markt en uitgaansschalen of turban. Oh, ja. En heeft het nou iets te maken met een geloof of zo, een tulband? Ja, ik kom uit India, Punjab. Sikh geloof. Sikh geloof. Sikh? Ja. Oh ja. Dus daar. En waarden, nog, die bij horen. Maar draagt u hem altijd een tulband of alleen als het koud is? Nee, altijd. Thuis niet, maar buiten wel. Draagt u dan nu ook een andere tulband omdat het kouder is? Nee. Altijd hetzelfde? Gewoon in de zomer ook, in de winter ook. Oké. In de zomer ook? Ja. Dus in de zomer, in de winter, maar geeft u nu wel genoeg warmte dan? Nee, dan is het kleiner. Dit zijn grootte en lengte en breed, dan is het kleiner. Maar het is dus ook een uiting van geloof als ik het goed begrijp. Ja. Oh, ja. Ja, want wat ga je opholen? Ja, een moedse van Carhartt of zo wat. Dan kreeg ik van mijn zoon Sinterklaas. Nou, ik denk, maar ik wel even op. Het is koud genoeg. Dat is wat waardevol, hè? Ja, perfect waar. En hoe zit het? Nou, hij zit goed. Maar ik ga de doos in de kop gewoon, dus ik ben wat kassières, dus vandaar hak ik hem even op, hè? Ja, je verhul ik even wat. Ja, ik verhul wat, ja. Samen ben ik wel. Ja, inderdaad, Ja. maar hij is ook wel lekker warm. Hij is lekker warm, ja. Ik heb er helemaal bij, ik ben helemaal hip. Maar ga je hem dan nou op omdat het koud Nee, of omdat het kassières? Ja, hij is koud. Ik heb vroeger een heel bos hier, maar ze staan gewoon, hak ik altijd een pad op. Ja, kijk. Of 's winters, ja, doe hast altijd een pad op, dat weet ik. Ja, dat ga ik even. Ja, Doe hast alle soorten. Ja. Dat klopt. Maar het is meer moedselwaar nou. Ja, dat is echt dat is fantastisch moedselwaar. Kijk, zie mijn vrouw zijn nog steeds een moedselwaar, maar dat is ze net. Hoe dat is jouw vrouw? Dat is mijn vrouw, ja. Die had geen moedsel. Jo, woon je ook geen moedselwaar? Nee? Ja. Maar je man die had hem wel opdienen, hè? Ja, die had altijd de moed op, hè? Hij heeft dan nou ook misschien spijt van, hey, hier kan maar opdienen? Nee, tot nooit dan nog net. En misschien wat warm ziet, hè? Misschien helpt dat wel. Hè? Daarom, dit helpt echt. Het helpt nog veel meer. Wat doe je nou? Ik ben aan het filmen. Nou, gaan wij opbouwen. Ik weet je video van mij, maar mijn moed zo uit de oor op hollen. En Johan specifieke... Hollen? Nou, een specifieke hollen, Ja, maar... dat heb ik vroeger zo. Oh, ja. Wat dat in je vroeg die hij op bio hier gewoon? Ja, daar ga ik 8 stuk van maken. Oh, boord. Je In Haarlem. wil een boord bouwen? Ja, Oh. en fietsen maken. Zo, die ben je lekker uit. Ja, ik zie het, ja. Maar joh, nog je. Ja, hij zegt er Ja. Heel verschil, maar Johan, heel mooi moed op zich bij auto's. Ja, ik van de merken. Oh, ik van een merk, oké. Kijk, of van Helle. Oh, ja. Oh, hij die Joert kocht? Ja, De moedzek? ja.
Je ging het zo koud, je dacht ik met een moed. Ja. Nee, die moet je hangen in verven op neer. Oh, in verven. In verven er moet dus. Ja. Wat zit erop dan? Wat ben het? Auto's, hè? Ja. Wat doe je dan nou? Waar verkeerd het heen? Oh, ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger. Nou, maar ik ga geen computer. Oh, je had geen computer? Nee, we hebben net dan. Ik net mobiele telefoon, ik net. Ik net? Nee. Je bent helemaal net digitaal? Nee. Helemaal net digitaal? Ja, wel wat foto's. Ja, dat wil je. Maar wat voor foto's zijn er nog meer dan? Wat? Maak ik nou Sjen die foto's? Nee. Nee? Nee. Toch wel hard. Oké, nou en je draagt een muts. Waarom draag jij een muts? Ja, onbekendbaar zijn, hè? Een capuchon moet ik zeggen, een capuchon. Je wilt graag onherkenbaar? En het is koud. Ja. Oh, ik zie je een beetje de sjaal nog een beetje. Ja. Soms heb ik hem wel zo. Wij willen samen onbekend. Dan is het een beetje koud en dan heb je je oren die zijn dan wel warm en zo. Ja. Maar nu overleef ik het. Doe ik gewoon zo lekker tegen het raam aan, ziet niemand mij, kan ik slapen. Oh, want anders word je lastig gevallen? Of, Ja. Ja, hè? Ja. Dan zitten mensen echt... Oké, en wat zijn we vandaag aan het doen? We hebben straks een toets en we hebben even lekker geluncht. Om even stress te verminderen voor onze toets straks. Ik zie Johan Reer de hoed op, meneer. Ja, helemaal. En wat is de reden dat Johan Reer de hoed op had? Dat is een hele mooie kleur. En waarom niet? Ik heb een gele hoed, een blauwe hoed, een zwarte hoed en deze reren. Dus ik zit erop. Je kan dus kiezen? Ik kan elke dag kiezen, maar ik kies op het ogenblik voor de reren. Waarom weet ik niet. Je zit in een reële fase. Sorry. Wat het ik maar Is wijzen dat maar, ja. Ja, inderdaad. En draag je al lang een hoed? Ja. Al meer dan 20 jaar denk ik. Ja. En hoe ben je er ooit zo aan begonnen? Toen het koud weer, in 1984 wel een stedentocht. Toen moest ik een moeder hebben. Dus een mut, een klots. Ja. En dan heb ik een goed gekocht. Dat meer zwart niet in. En sindsdien net meer... Dit meer zonder hoed. Nee, elke dag zet je hem op. Had ik een vriend, dan zeg ik, hé, het is koud aan de oorlog. En het valt van mij. Ja. En je houdt heel soort warmte hè, in de hoed. 24-20% van je lichaam warmte gaat terug door je holle. En dus je hoed er wel en je minder klein worden. Ja. En als je in de auto zit, dan moet je geen zonnebril op hebben. Dat is een heel belangrijk iets. Had mij die klep ik. En hoor je ook de etiket als ik nog steeds van de hoed, dat je eens komt, zet je dan of mag het nog? Dat ik een vrouw zeg, dat ik zeggen, dan word je tierenblied. Helemaal dan krijg je een prachtige glimlach. Kan je vet van. Dat er een leuke vrouw ook komt. Ja. Ja, jij komt er dan, daar komt een... Ja, zit zo voorbij. Allemaal, kom je Dat is wel mooi, we gaan nog even geen vrouw, weet je, de hoofdvrouw niet meer kennen. Ze moeten in deze conditie ook. Voor mij doet hij het niet meer. Nee. Sorry? Voor mij doet hij het niet meer. Nee, voor jou doet het niet meer? Je doet alleen maar de... Ben je ook zijn vrouw dan net? Ja. En die doet voor jou de hoed net meer af? Nee hè? Dikke. Nou ja, dat is toch wat. Dat is wat. Hoe ken je dit nou? Ja. Dikke me. Het giet, dat giet. Ja, dan krijg je maar die hoed. Zij is het er net oors, want het oors wie net zo. Het lijkt wat op een simmerhoed. Dat is ik. Ja, ik zoek van de morgen die oren op, man. Maar ik denk, nou, ik doe hem nog één keer op. Dus het waar wordt mijn oren staan, dan heb ik een hoed op. Maar ik heb altijd een hoed op. Ja. Altijd. En wat denk je nou dan? Is het te koud? Of, Nee, dat is net zo. Dat is net zo. Nee. Hoeveel hoeden heb je dan? Dit is zo'n 8. Zwarten, bruinen, heel jachten van de simmer. Ja, en deze. Ja. Wat vind je er fijn om dan om een hoed te dragen? Ja, vind ik wel lekker. Omdat ik heel kwaad hier heb. En dan vind ik het wel lekker. Ja. Noffelijk. Hè? Noffelijk. Ja, zeker noffelijk. Deze komt dus uit een winkel of is zelfs gehaakt? Deze is zelf gehaakt. Die heb je zelfs gehaakt? Die heb ik zelf gehaakt. Oh, mooi. Je houdt er de goede warmte aan? Ik blijf lekker warm zo. Dus dat is het belangrijkste. Ja, want we hebben hier besloten om zelf hier te haken dan? Ach, vind ik gewoon leuk om te doen. Je moet wat om handen hebben, hè? En maak je vaker, haak je vaker moetsen? Ja, dat doe ik wel vaker. Of ik brei ze. Of ik haak wat anders, ja. Heb je dan meerdere mutsen om uit te kiezen?
Ik heb meerdere mutsen. Je mag gewoon Fries door blijven praten, Oké, ja. want dat versta ik goed. Maar ik spreek het alleen niet. Nee. Dus je hebt wel meerdere moetsen. Ja, ik heb meerdere mutsen om uit te kiezen. En zijn dus meerdere hoedjes, of zomers meerdere hoedjes om uit te kiezen. En wat wie voor jou dan de keuze om deze op te doen? Ach, die lag gewoon voor de hand. Wat ga je opgeholpen? Nou, gewoon een moed. Ja, wat zit erop? DHPG. De Hollandse piratengigant uit Enschede. Oh. Uw internetpiraatje gewoon? Ja. Jo hark je er altijd naar? Geregeld, ja. Geregeld. Haast elke dag. Oh, ja. Maar ik het zo zo, dan gaat deze moed ook al wat tiert mij. Ja, ik wat haast weer naaien haaien. Ja. Hoe laat haar leven wie nou? 12 uur? Al later? Oh, dan draait Miepel straks. Wat zei je? Ik zei dan, om 12 uur begint Miepel te draaien. Miepel? Ja, zo heet die man, Miepel. Oh, dat is zo'n DJ. Ja, die zit er. Dat is goed. Ja, daar zit weer heel bij te luisteren en ik wil wel eens op verzitten daarin. Ja, dan komt er een mevrouw bel. Ja, dat. Je ging wat op visite daar heen naar Ja, wel. Zeker zo. Nee, ik heb wel eens van gehoord. Ja, dat is Ja, ja. En wat doe je daar dan? Nou, wat praten, een bakje koffie halen en ach, wat andere dingen. Oh, gezellig. Ja, gezellig, ja. Ja. Zal ik even doen? Ja, hier erop. Even wat zien. Oh, Johan Zeg op... maar niet op ja. Ja, wees het al. Oh ja, dit is Dit is mijn computer, hè? de Hollandse piratengigant. Ja. Is er net in bed? Oh. Die man draait nou. Oh ja, ik zie hem, ja. Dat is Miepel. Miepel. En wat is jouw favoriete plaat dan? Jouw favoriete piratenplaat? Hou ik net. Want ik vind hele berg muziek mooi. Ja, Engels, Duits, zelfs een beetje Italiaans. Oh ja. Nou, voor eerst kijk zelf. Alleen ja, het is jammer, maar is Griek is maar niet. Dat zie ik ook, hè? Ja, die is aardig zeker, ja. Dat is net zo mooi. Maar verder, ja. Cats-fan ben ik in principe nog steeds. Ja. Toen trek je neer weer, toen ben de man de correct. Ja, ja. En ja, vind ik nog mooi. Dat is, ja. Ja. Nou, maar je bent wat denk wel gaan staan naar je moet zo denken. Ja, ik zal haast eens even jaren dat ze me even naar in je tas worden kennen. Ja. Ik weet net hoe smaak dat er is, dat weet ik echt niet, maar... Oh, daar zit ik gewoon een beetje gebroken uit, dat is meer. Ja, maar ik broek wel. Ja. Dus, Maar Johan wel bijzonder op een holletje wel. Ja. Johan wel, want Johan een beetje zo opkrult aan de achterkant. Ja. Oh net? Ja, maar ik wil niks voor de heren hebben. Oh nee? Nee, maar voor eerst dat ik 20 graden, dat wil je net weer krijgen. Zoals in De trein. heren maar de vrijbril. Ja, met vrijbril, ja. Maar waarom dan? Je jaren net zo goed? Of? Nou, nee, net heel wel. Maar... Nee, ik ga ze altijd vrij. Zelf in de strenge werd van 63. Ik zeg. Ja, hè? Ja. De heren wil altijd vrij. Vrije heren. Ja. Je gaat de pet toch ook net door de heren? Nee, ik ga de pet nemen. Nee, dat wil ik les. Ja, dat wil ik les. Ja. Nou, dit weer Miepel dus. Ja, nou mooi. Nou, nou doen we eruit, want hoor je bij elkaar er terug in. Ja, de batterij aanleggen. Nou, dat net. De data. Zo'n beetje internet, hè? Ja, joh, ik heb wel 5, 6, 7 van die verschillende petten. Ja, hè? Ja, een beetje bij de kleur, bij de jas en zo. Maar ik heb winterdag altijd een pet. Zomer nooit, winterdag altijd een pet op. Ja, en van wanneer dan? In een bepaalde temperatuur? Of, Ja, dat denk ik wel, ja. Dat het daar wel mee te maken heeft, ja. Hé? Ja? Ik ben verder ook altijd wel een beetje kaal, dus... En dan is het wel noffelijk, hè? Ja, snap ik, ja. Ja. Nou, best nog, hier dag. Maar waarvoor heb je de pet op dan? Ik had zelf een probleem denk ik een beetje, hè? Maar jou hebt echt wat bedekken. Ja. Ja. Ja, daar heb ik dus nog geen last van. Nee, ik wel. Ja, het is wat, maar goed. Ja, daar heb ik een pet op, ja. Nou ja. Ja, dus ik vind het fijn om een pet te dragen. Nou, snap ik. Ja. Nou, tierentank. Nou, succes. laat die in. Ja, hoi Jen, hè. Hoi. Tierentank voor het Jen naar deze video. Vies leuke video door Tom Heeg. Ja, kerst ik nog lid worden van de Friese Volk, kost die €1 per maand. En dan kerst nog volle meer Sjen. Vaak ik ruwe edits en dingen die ik er oors uitlid, die zitten er dan wel in. En video's die heel dan die publiceerd worden. Dus van €1 per maand krijg je iets heel moois.
Geweldig. Hey, ik zou Johan de moed opzetten. Ik heb even al de muts op. Ja, die pet die ik vanmiddag op had, die werd toch wat te koud. Vooral in de nek en in de oren. Deze meneer Dus, de belastingen lot, maar dan oppakken. Daar hoort iemand, roept iemand dingen, ik weet niet of... Ja, dat weet ik het nou. Ja? Ja, dat weet ik het nou. Ja, ik weet het niet, nee. Goed, deze moed is dus waar. Deze muts is een stuk warmer dan wat ik vanmiddag op had, inderdaad. Ja, maar wat reclame is ook wel. Ja, inderdaad. Ja. Ben je ook een fan van vissen met vriend? Of, Nou, vroeger wel. Ik zeg altijd wel, als ik tranen in mijn ogen heb, zeg ik altijd wel sterk spul in die vissen met vreemd. Dus die hou je er wel in. Ja, nou mooi. Ja. En nou de hol is wel warm. De hol blijft wel warm inderdaad, zeker.